I want to welcome everybody. Iedereen van harte welkom. So this is the third and final camp meeting in the United States. Dit is de derde en laatste campmeeting in de Verenigde Staten. And we're joining you today from California. En we zijn vandaag in Californië. And I know it's Sabbath for some people already, but tomorrow on Saturday Sabbath we'll have 2 presentations, so there'll be 3 this weekend. Ik weet dat het voor sommigen al Sabbat is op dit moment, voor ons nog niet. Morgen zullen ook nog 2 presentaties zijn. Dus totaal 3 presentaties dit weekend. We've done in the last 2 camp meetings. Tijdens de afgelopen 2 campmeetings Is that I've asked for participation from the congregation. heb ik vanuit het aanwezige publiek ook vragen gesteld en gesprekken gehad. For people who join online, it can be a little bit frustrating. Voor mensen online is dat een beetje frustrerend soms. I apologize for that, but here in person, I think people prefer that. At least I do. Sorry daarvoor, maar het is toch voor de mensen hier aanwezig en ook voor mijzelf geven we de voorkeur om toch ook dat dialoog I'd like to te begin. hebben. We've already opened with prayer. Ik wil graag beginnen. We zijn al begonnen met gebed, dus we beginnen nu met onze It's been studie. several weeks since the last camp meeting. Sinds de laatste campmeeting is alweer een aantal weken geleden. At the beginning of September, that I did a single presentation with the French ministry, but it wasn't in person. En ergens begin september heb ik nog een presentatie, een standalone presentatie gehouden voor de Franse ministry. So I'd like to ask somebody here, just maybe put your hand up and then you can go to the microphone. What you recall or what you remember from the last camp meeting, which was in Arkansas. Maybe, go ahead. Wat kan je, de mensen hier aanwezig, wat kan je nog herinneren van de presentatie, de laatste presentaties van de campmeetings in Arkansas? A very short summary of the last presentation. What do you recall we were talking about? Wat kan je nog herinneren van deze laatste presentaties in Arkansas? Emmanuel, would you just go to the mic? And then Alyssa, if you wanted to go too. So this is just some admin at our end. When you speak, don't do long sentences and wait till I give you a nod, because it's going to get translated, so you can't just keep on speaking it. And try to remember it's being translated and to keep your sentences short and to the point. Thank you. So. Well, the question can you hear that online on Zoom? Okay. Okay, so try again. So I'm going to stop you there. Can you hear that online? Wij kunnen niks van deze microfoon. No. Okay. Yeah, so they're picking it up on my microphone, so they can't hear that. So I'm just going to repeat it. So we had a discussion about Sabbath keeping. Dus het antwoord dat is gegeven is, we hadden een discussie over het houden van de Sabbat. Okay. Alyssa? De volgende persoon. Okay, so I spoke about Sabbath keeping. Dus we hebben het over het houden van de Sabbat gehad. And Alyssa mentioned about a podcast called The New Gurus. En Alyssa had het ook over een podcast waar ik in het verleden naar verwezen heb. De New Gurus. This is a 9-part series that talks about
teachers, that's what the word guru means, and it's these new teachers. Het is een 9-delige serie die spreekt over nieuwe leraren in deze wereld. And the point that I wanted us to see about this. En ze noemen dat new gurus. En het punt wat ik daar wilde maken vanuit deze podcast-serie Was the tension between individualism. Dat er een spanning heerst tussen het individualisme en het zijn van een groep, deel zijn van een groep. Dat daar een spanning tussen zit. As you know, the word guru doesn't just mean teacher, it has a connotation, it's the spiritual teacher. Het woord guru is niet alleen een leraar, het betekent meer, het is meer een geestelijke leraar. Put it simply, dus om het simpel te houden. How do you have access to God? De vraag is, hoe hebben wij toegang tot God? How do you have a religious experience? Hoe hebben wij een geestelijke ervaring? Depending on how you want to frame it, is it acceptable, is it good or sufficient? Acceptable, good, sufficient. Is het acceptabel? Is het een goede ervaring? Heb je die ervaring alleen? Or not just a preference, but are we required to have it as a group experience? Of is het vereist dat we die ervaring als een groep hebben? So this is really about worship. Dit gaat dus in feite over aanbidding. As is Sabbath keeping. Net als het houden van de Sabbat. And they're addressing two different points. En ze adresseren 2 verschillende punten. This was addressing the issue of how to keep Sabbath. Dit ging erom hoe we de Sabbat moesten houden. How to worship God. Hoe God te aanbidden. And this is the same point. En dit tweede punt adresseert eigenlijk hetzelfde. The subject of individualism or corporate activity. Het gaat om het onderwerp van individualisme en het actief zijn in een groep. So I'm just going to ask people to put their hand up here, which you won't be able to see on Zoom. Ik vraag mensen nu even om hun handen op te steken. Who of you favor an individual experience that you can approach God, that you can have a relationship with God, that you can worship by yourself on your own? Who thinks that's... Go ahead. Wie geeft er de voorkeur aan om individueel God te aanbidden, een relatie te hebben met God? Wie denkt dat dat de juiste manier van aanbidding is? Wie denkt dat wie prefereert dat? Okay, so we've got over 30 people. I think only 1 or 2 people put their hands up. Er zijn ongeveer 30 mensen hier aanwezig en 1 of 2 mensen hebben hun hand opgestoken. It should be a group or corporate activity. Put your hands up. Voor de mensen die ervoor kiezen om dat het een groepsactiviteit is, kunnen die mensen hun hand opsteken? So here in our group, over 90% of the people said that it should be a corporate activity. Worship should be. Meer dan 90% van deze groep hier zo zegt dat aanbidding een groepsactiviteit zou moeten zijn. Spoken about several times now over the past few months. En het volgende wat ik wil zeggen is een onderwerp wat ik al vaker heb geadresseerd in de afgelopen maanden. This shift to individualism. Namelijk die verschuiving naar het individualisme dat plaatsvindt. That we can manage our own lives in different aspects, but we're focusing on worship. Namelijk dat we in verschillende aspecten aanbidden. On our own. Op een individueel niveau. And what I want to suggest, separate to the subject of COVID-19. Wat ik nog daaraan wil toevoegen is dat los van COVID-19, weaponized or empowered this concept of individualism, die een extra push, een extra duw gegeven heeft aan het individualisme. Long before COVID ever was on the radar. Zelfs voordat
COVID, corona, ook maar daar was, waren er al plannen. Plans were in progress. Waren er al plannen gemaakt? To try to direct humanity to have this concept of individualism, to prefer that. Waren er al plannen gemaakt om deze mensheid in de richting van het individualisme te brengen? And the thing is, in the scriptures, you will never see that model being introduced. It's always a corporate activity. Als je in de schriften kijkt, in de Bijbel kijkt, dan zie je dat aanbidding altijd een groepsactiviteit is. And I want to just remind us, whatever lesson you may learn from the story of Noah. Een les die we kunnen leren uit het verhaal van Noach. Was that a story about individualism or a corporate activity? Was dat een verhaal van groepsaanbidding of ging het om individualisme? Put your hands up if you think it was an individual act, and then in a minute it was a corporate act. Steek je hand in de lucht als je denkt dat dit een individuele zaak is. En strakjes als je denkt dat het een individueel iemand. So I'm going to repeat the question. Dus in the story of Noah. Ik zal de vraag nog een keer herhalen. In het verhaal van Noach. About salvation. Een verhaal dat gaat over het redden van mensen. Story of salvation in a framework of individualism, or is it a corporate activity? Gaat dit reddingsplan in de tijd van Noach om het redden van individuen of gaat het om een groep? Individual. Wie denkt individueel? Okay, corporate. Wie denkt groep? So most people think it's a corporate activity. De meeste mensen denken dat het een groepsactiviteit is. So Victoria says, could it be both? Victoria vraagt, kan het niet allebei? I'm going to say yes, I think it could be. En ik zeg ja, dat zou best wel eens kunnen. But I think the point I wanted to bring up, which I think most of you are in agreement with. Maar het punt wat ik wilde maken is, en ik denk dat de meesten daarmee eens zullen zijn. That this is a group or corporate activity. Salvation cannot happen as an individual. Dat dit een groepsactiviteit is. Dat de redding niet kan gebeuren op individueel niveau. And whatever you may or may not believe about that story. En wat je dan ook wel of dan ook niet gelooft van dat verhaal. To end time prophecy. En de toepassing voor het einde. What's one of the most eindtijdprofetie? Troubling and fascinating aspects of that story for you? Wat is het meest problematische of het meest angstaanjagendste met betrekking tot het verhaal van Noach? Voor mij, wat het meest fascinerende is niet hoeveel mensen of hoe weinig mensen er doorkomen. Depending on how you count, how you do your calculations. Afhankelijk van hoe je telt en hoe je a large percentage of those people who rekensommetje maakt. Sinners. Het grootste deel van de mensen die aanwezig waren zondaren. And as Victoria said, salvation couldn't have happened without Noah. En zoals Victoria zei, de redding had niet zonder Noach kunnen plaatsvinden. But there are sinners who are saved. Maar er waren zondaren die gered werden en naar de nieuwe wereld gebracht werden. And I think that's a concept or an idea that Christians just would never contemplate or even accept as truth. En dat is een concept wat christenen over het algemeen niet in geloven en niet eens over willen nadenken. Als zijnde iets dat waarheid is. Individually you think about that idea. Ik weet niet hoe jullie daarover denken. Just ignore that part of the story, or it's not going to be fulfilled in that way. Negeren we dat deel van het verhaal, of geloven we dat dat niet op die manier zal worden vervuld? Without making any conclusions about it, I think there's much more to learn about that aspect of the story
as it comes to corporate activity than we perhaps realize. Dan, ik zou willen voorstellen dat er meer, dat deel van het verhaal ook belangrijk is. En dat het belangrijk is om te zien dat het om een groepsactiviteit gaat, de redding in dat verhaal. We gaan terug naar het houden van de Sabbat, waar we eerder over spraken. And I was going to say surprising to me, but I don't know how surprising it really was. En het was verrassend om te zien. It ignited a lot of discussion. Het maakte veel discussie los. And if you remember the point that I wanted us to consider. En als je onthoudt welke was not punt, dat als je nog weet. Context or the dynamics of the individual that asked that question. Ik wilde niet zozeer ingaan op het individuele aspect van degene die de vraag stelde. It's not that that person is irrelevant, but I think for our purposes, the reason why they're asking, I don't think it was that relevant to us. Ik wil niet de persoon negeren of wat dan ook, maar voor ons als groep was het niet relevant om de individuele omstandigheden van deze persoon te bekijken. On not individually why that question was being asked, but corporately, why is that question being asked? Why is it important? Waarom is het belangrijk dat we deze vraag stellen? Because I think this movement is in crisis. Want ik geloof dat deze beweging zich in een crisis bevindt. So there are people in the congregation here are nodding. Er zijn mensen hier in de groep die nu knikken. And I don't know why they're nodding, because I don't know what crisis they're thinking we're in. Ik weet niet waarom ze knikken, want ik weet niet in welke crisis zij denken dat we ons begeven. So in this movement we speak about shakings often. In deze beweging spreken we vaak over schuddingen. And the shaking, that term, is a spirit of prophecy phrase that Ellen White has given to us. Dat woord, een schudding, is een woord dat Ellen White, de geest der profetie, aan ons gegeven heeft. Zij heeft dat woord regelmatig gebruikt. I'm going to assume we all know what it means when I say there's a shaking in the movement. Dus ik ga ervan uit dat we allemaal begrijpen wat dat betekent als ik zeg er is een schudding in de beweging gaande. So what I'd like for people to do is to go back as far as they can into history. We'll begin at 1989, don't go before that. En ik wil aan jullie allemaal vragen zo ver mogelijk terug te gaan in de tijd, niet voor 1989, maar zo ver mogelijk terug. And tell me a shaking that happened. Vertel me een schudding die heeft plaatsgevonden in de beweging. So we'll try to do it in chronological order as best we can. We proberen het op chronologische volgorde te doen, zoveel mogelijk. So someone put their hand up where they can think the first shaking that they remember in this movement. And I'm assuming we're all okay that this movement gets created in 1989. So that would be where we start. We beginnen in 1989. Wat is dan de eerste schudding die plaatsvond? Kathy, give me the year first if you can. Eerst kun je me het jaartal geven. That's fine, I can hear. So Kathy said the first one that comes to her mind is 2014. Kathy zegt hier, de eerste die bij haar naar gedachten opkomt is 2014. And what was the dynamic of that shaking? Wat was de dynamiek? You can give me perhaps a waymark or what happened? Wat zijn de gebeurtenissen die plaatsvonden met betrekking tot 2014? Waarom was er een schudding? Wat vond er plaats? So 2014, there was a split between, we'll just say, path of the just
In 2014 was er een splitsing tussen de ministry. And there may have been some other associated people with that. Er was een ministry genaamd Path of the Just en een aantal mensen die daarmee verbonden waren. They leave the movement. En zij verlaten de beweging. Kathy, what was the cause of that split? Wat was de reden, de oorzaak van deze splitsing? Just simply. So Kathy says it's the book of Joel that did it. Kathy zegt het boek Joel. So she says it was a doctrinal problem over an understanding in the book of Joel. Ze zegt het was een geschil over een bepaalde doctrine, Okay, so I'm going to move afkomstig uit het boek Joel. Specifically about the locust, did it represent Islam or? Okay, so Gloria has just given a bit more detail. She says the book of Joel, it speaks about locusts, and there was an argument. In het boek Joel wordt gesproken over sprinkhanen. En er was een geschil over wat die sprinkhanen in de profetie betekenden. Who the locusts represent? Wie? Islam or Babylon? Was het islam of was het Babylon? Okay, another one. Alison. So it's the same one you're referring to? Is it the same year I'm saying is this? Okay, so another split that happens, Alison said, is about public evangelism. Een ander onderdeel van deze schudding in 2014 was het thema van publieke evangelisatie. Who left the movement over that, Alison? Wie verliet de beweging over dit thema? Can you give me examples of who the everyone else was? So they're all part of the just people? So wie waren deze mensen? They left because of public evangelism, not because of Joel. Waarom verlieten deze ministries de beweging? Okay, was so het Alison says Joel? People from Path of the Just split over the book of Joel and also over public evangelism. Zo de mensen van Path of the Just, deze ministry, verlieten de beweging vanwege het boek Joel en vanwege het geschil over publieke evangelisatie. Anyone else? Maybe another one split. Iemand die een ander voorbeeld heeft van een andere schudding? One before? Eentje eerder, or one after? eentje daarna. I didn't see who that was, sorry. 2019? 2019. So 2019, gender equality. So that's the subject. Het onderwerp van deze schudding ging om gendergelijkheid. And who's splitting? Who's leaving or... Wie verlaat de beweging? Waar zien we een splitsing? Okay, so this is the split with FFA. Dit is FFA, Future for America. And it was regarding gender equality, you say? Het ging om gendergelijkheid. Anyone else? Iemand nog meer? Okay, so 2017, it's about the nature of
humanity. 2017, een andere schudding And who's split? over de natuur van de mensheid. En wie? Okay, so this was individuals that separated from us. Het ging hier om individuen die de beweging verlieten. So maybe not everybody's aware of that. It wasn't as publicized or as it wasn't a big fanfare. So maybe people didn't realize. Het was niet heel erg publiekelijk, dus niet de meeste mensen hebben dit waarschijnlijk niet meegekregen. Can I say something here? Iemand die nog iets toe te voegen heeft? Any more thoughts? I'm going to put individuals. How come you didn't put 𝗃𝗏𝗴𝗃𝗏𝗏𝗏? They were in my brain before you called on me to answer, so I asked Bill was 𝗃𝗏𝗴𝗃𝗏𝗏. I'm going to put 𝗃𝗏𝗴𝗃𝗏𝗏. That's just a fellowship. Dat was een gemeente die deze beweging verliet in 2017. Over dit thema. Okay, so we've got 3 so far. Kathy McGraw at the back, you had your hand up? Okay, so we're making that sound bad. It was international. Can't talk about international things in America. Sorry about that joke online. So I'm going to put 2016 because I'm international. 2016? And that's quite a significant one, by the way. Dat is een redelijk significante, trouwens. Gloria, 16, you're going to do for us? Give me the year for that. 2015, I guess. Okay, so Gloria said something, and I'm just going to hold on to what she said and not translate it yet. Gloria heeft iets gezegd en dat vertaal ik nu niet. Ik zal het even bewaren, ik kom er zo meteen op terug. We're going to look at International 16. Alison. 2016. Sorry? So I don't think the French ministry split in 16, no. So, we talk often about 2 major battles. We hebben het vaak over 2 grote from ancient history. Veldslagen in de geschiedenis. Raphia and Panium or Panium, I say Panium, but I agree with you. Proper way to say it, Panium. So Raphia and Panium. Raphia and Panium. So that's your clue. Dat is je aanwijzing, je hint. Okay, so 2016 isn't that. So we agree with that. So I led you astray, I made a mistake on that. 16. Who leaves the movement in 16? Wie verlaat de beweging in 2016? What did you say earlier, Gloria? Yes. So Gloria was correct. This is the wheat and the tares. Dit is het tarwe en het onkruid. So this comes up at 9/11 in Germany. Dit thema komt op 11 september in Duitsland. So that's September. In september. And by December. En in december. We've had a shaking over this subject. Hebben we een schudding over dit thema. And who's the casualty? En wie is het slachtoffer? Mark Bruce. Yeah, so is that what you were going to say? Oh, it was Mark Bruce. So he leaves the movement at the very end of the year. Hij verlaat de beweging aan het einde van het jaar.
he's not the only one, but he's the sort of the key person because he was the de facto teacher of this movement at that time period. If you were familiar with the activities at FFA, so we'll go on to 2017. Dus dit was. Oh, we're here in 2017. Dit was Mark Bruce. Mark Bruce was destijds de enige, een van de weinige leraren in die tijd die verlaat de beweging aan het einde van 2016. 2017, nog even terug naar 2017. Er was ook nog iets anders gaande. And so there's another one which is raffia and panium. Het ging om raffia en panium. I think that's 17. En volgens mij is dat 2017. So, yes, I think the Alabama group leave in 2017 as well, I believe. And that's a significant event. And the people who went to the early part of Daniel 11, who I will say discovered this. De mensen die raffia en panium ontdekten. At the same time that Mark Bruce is leaving. Verlaten de beweging op hetzelfde moment als Mark Bruce de beweging verlaat. They end up leaving as well. Gaan zij ook weg. In 2017. David. Yes, so this is a couple from the United Kingdom, 𝗂𝗶𝗴𝗲𝗏 en Kimberley. Dus een stel uit de Verenigde uit Engeland, 𝗂𝗶𝗴𝗏 en Kimberley. Aaron, you had up ages ago. Which one? Tree of Life, Mark Bruce. So yes, let's put Tree of Life. That's better. Ik verwijder even de naam van Mark Bruce en ik plaats hier de naam van de ministry, Tree of Life. Okay, so we've got 14, 16, 17 and 19. Can anybody think of something that happened before? 2014, 2016, 2017, 2019 hebben we nu. Is er nog een schudding die hieraan vooraf ging? No. Give us the year. Heb je een jaartal? But because of 2012. Okay, so we've got the year 2012. 2012. And there's a shaking, and it's me. I don't have a ministry. Ook daar vindt een schudding plaats, veroorzaakt door mijzelf. En waar gaat deze schudding om, Kathy? Time setting and Sunday law. Het gaat om het bepalen van tijd, het tijd zetten en de zondagswet. Does anybody have their hand up or wanted to make a comment? Did I miss anybody? Okay, so we've got 2012. This is that's the person, and the subject is the Sunday law, which is 2014, and time setting. 2014, het ging dus om tijd zetten, bepalen van tijd, bepalen van de zondagswet in 2014. Okay, so before we move on either side, I just want to make an observation. Voordat we verder gaan, wil ik even kort iets opmerken. What you'll see in these years, that there are multiple things happening. Sometimes it's not just a single shaking or single issue. Is het volgende, namelijk dat in al deze jaren die we nu besproken hebben, dat er een schudding plaatsvindt, maar het gaat niet altijd maar om één ding, één thema. Which nobody had so far. En het andere wat ik graag zou willen opmerken is iets wat tot nu toe nog niet genoemd is. When we tell a story, we always have, I'm just going to use the word which I don't like to use, an agenda. Als wij een verhaal vertellen, dan hebben we vaak een agenda. A nice word would be a perspective. Of misschien een mooier woord zou zijn een perspectief. We hebben een bepaald perspectief. En jullie zijn tot nu toe alles vrij genadig geweest. Because you've made all of these shakings. Want jullie hebben al deze schuddingen tot nu toe. Doctrinal. Hebben jullie genoteerd als een
probleem dat om doctrine ging, als een I'm leerstelling. not saying we're going to go through this exercise. Ik zeg niet dat we dit nu gaan doen, het volgende. But it would be very easy for me. Maar het zou erg makkelijk voor mij zijn. And many of you. En voor velen van jullie. To go through each one of these. En door al deze schuddingen nog een keer te analyseren. En een andere reden voor deze schudding op te schrijven. And it has nothing to do with theology or doctrine or prophecy. Het heeft niets te maken met profetie, met doctrine, met theologie. What's it to do with? Waar heeft het mee te maken? Leadership. Lena said leadership. Er wordt gezegd leiderschap. Het gaat om Anyone leiderschap. Else? Problemen met de leiderschap. Iemand anders nog iets? Communication. People don't communicate well. Communicatie wordt gezegd. Dat mensen niet goed met elkaar communiceren. Dat dat voor problemen zorgt. Alyssa. Personalities. Persoonlijkheden. People don't get on well together. Mensen, de karakters van mensen botsen. Penny. Culture. Cultuur. This international thing that we mentioned a minute ago. We spoke about international affairs, which is a cultural issue. We hadden het net over internationale belangen. En dat heeft ook met cultuur te maken. Iemand nog? Truth is doctrine. Waarheid. Maar waarheid is hetzelfde als leerstelling, als doctrine. Alison. Pride. Trots, wordt gezegd. In the mud now. Now we're going to start slinging mud. Nou wordt het... hurt feelings. Which is related to personalities. And mensen die culture. verbitterd zijn geraakt. En dat heeft te maken met persoonlijkheid, misschien ook wel met cultuur. It comes down to me then, because no one has said it yet. Niemand heeft tot nu toe nog niet het antwoord gegeven wat ik graag zou willen horen. Wat ik had bedacht. Gender. Gender, so, why do you say gender? Waarom zeg je gender? I just remember what Elder said regarding Elder Jeff's comment about why is it she the one who has to be teaching that subject? Okay, so your name, sorry? Bell. Bell said that it's about gender because Elder Tess made a comment about something that Elder Jeff had said. Deze persoon geeft het commentaar dat het gaat om gender. Which was related to her gender when she speaks about the subject of gender equality. Vanwege een commentaar dat ouderling Jeff over haar gender gemaakt zou hebben. Okay, so for me, a theme that runs through all of this is the M word. Ik denk dat er één thema is, één ding is wat bij alle schuddingen te maken heeft. En het begint met een M, of met een G in het Nederlands. Okay, so nationalism is the N word. Geen nationalisme. And my accent isn't very good. It's the M word. And M stands for... De G staat voor geld. You go through all of this and you'll see a really clear trail of money. Als je al deze schuddingen nagaat en bekijkt, zie je dat geld een grote rol speelt in deze and obviously money schuddingen. comes in different forms. En uiteraard komt geld voor in verschillende vormen. You can clearly connect, which someone said, power connected to money all the way through this. There's a power struggle going on. En het is niet alleen zozeer het geld aan zich, maar het gaat ook om de macht die aan dat geld verbonden is. Het is and when I say money, strijd it's om not macht. just literally people are, fighting who gets paid the most or where the money goes. Het gaat niet zozeer over geld en wie er betaald wordt en waar het geld naartoe gaat. But money is to do with inequality. Maar geld heeft ook te maken met ongelijkheid. And it does tend to be the people who've got the most money have the most power.
Maar het is zo dat de mensen met het meeste geld over het algemeen de meeste macht hebben. So the point I want to make is that running through all this is not just a doctrinal issue. There's a personal or an interpersonal aspect to all of these shakings. Het punt wat ik wil maken is dat deze schuddingen niet alleen om doctrines gaan. Er is ook een persoonlijk level in deze schuddingen. Who left, iedereen die de beweging daar verliet. Oh, I'm leaving because I'm wrong. Iedereen die vertrok, zeiden zij, ik vertrek. Zeiden deze mensen, ik vertrek, want ik heb het mis. Nee, ze vertrokken omdat ze gedachten dat ze het bij het juiste eind hadden. It's better that I go and have an individual experience than a group one. Het is beter dat ik vertrek, dachten deze mensen, zodat ik dan een individuele ervaring heb in plaats van een ervaring als groep. Power or culture or personalities. We kunnen het misschien macht of persoonlijkheid, and people might cultuur noemen. Say that they're leaving over doctrine. En mensen zeggen misschien dat ze vertrekken vanwege doctrine of vanwege verschil en inzicht over aanbidding. And I'm not saying that's not true. En ik zeg niet dat niet waar is. But what I want us to consider maar wat ik wil dat wij is zien. How far you are willing to go with your neighbor. Is hoe ver u wilt en kunt gaan met uw naaste. When you don't agree on something. Als je het niet met iemand eens bent. Because what happens in all of these shakings. Want wat met al deze schuddingen tijdens deze schuddingen gebeurde. An individual experience, worship experience, than a corporate one. Dan zie je dat mensen een voorkeur geven aan een individuele ervaring in plaats van een ervaring als groep. And people will argue that they can't sear their conscience. En mensen zeggen dat het geweten. Burn or to go against your conscience. Mensen zeggen dat ze niet tegen hun geweten in kunnen gaan. And I want us to realize that you can't separate the personal from what I'm going to call the political. En ik zeg, we kunnen het persoonlijke niet scheiden van wat ik het politieke noem. And what I've just done there is slightly manipulated the usage of those terms because we've discussed them in an earlier camp meeting. So people split, they separate. Mensen scheiden zich van elkaar omdat ze niet tevreden zijn. And they're unhappy because they don't agree on the truth. En ze zijn niet blij omdat ze niet tevreden zijn over de waarheid. Or there's a power struggle. Of vanwege een machtsstrijd die gaande is. What we'll call an interpersonal conflict. Of wat we een interpersoonlijk conflict noemen. And before you even had that conflict with either a group of people or an individual, the technology, the dynamics was already prepared. Die conflicten die er toen plaatsvonden tussen mensen. To allow you to go down that individual path. We zien in die tijd dat de technologie al zo ver was dat we allemaal die kant. Het gevaar is dat we allemaal die kant op worden gesleept. Feel that you have a level of integrity, independence and honesty. Dat we allemaal de kant van het individualisme worden opgetrokken. En toch nog denken dat we een bepaalde vorm van integriteit hebben en eerlijkheid. So you believe that you can hold on to the truth by a thread. Je denkt dat je kunt vasthouden aan de waarheid door een touwtje. Claim to be true to your conscience. En je claimt dat je trouw bent aan je geweten. While at the same time. Terwijl je op hetzelfde moment. I'm going to say sinning. Terwijl je op hetzelfde moment zondigt. And the sin that's being committed by the person. En de zonde die wordt
is that they gedaan believe that they can door de have persoon. salvation as an individual experience, not a corporate one. En ze denken dat ze individueel gered kunnen worden, ondanks de zonde. Maar niet als groep Whether you gered see it kunnen as a worden. political or a prophetic issue, Wat we zien als een groepsthema, of een profetisch or a thema, personal or interpersonal one, of een persoonlijk, interpersoonlijk. you don't get on with a person, or there's a power struggle. Je kunt het niet goed vinden met iemand, of er is een machtsstrijd gaande. What you end up doing is believing a lie. Wat je uiteindelijk dan doet, is dat je een leugen So I'm zult arguing that the geloven. weight of evidence shows us that we're required to remain as a corporate body or a group. En er is voldoende bewijs om te laten zien dat het veiliger is. De beste plek, of de plek waar we zouden moeten zijn, is een plek van een groep. Doing all they can Satan en Satans engelen doen alles wat zij kunnen to divide and conquer. om ons uit elkaar te drijven en te overwinnen. There are some shakings that happened before this. Er zijn ook wat schuddingen die hebben plaatsgevonden voor deze tijd. But we've got a fairly new membership, and many of us don't go that far back in our minds, so we're not probably aware of them. Maar de mensen die hier aanwezig zijn relatief nieuw voor de beweging, dus zijn niet heel erg bekend met de periode hier in het begin van de beweging. 2012 wasn't the only shaking, there have been others. 2012 was niet de enige schudding, er zijn ook andere geweest. So we've got to 2019. 2019. And we're in 23 now, so that's 4 years ago. En we zijn nu in 2023, dus 2019 is alweer 4 jaar geleden. After 2019. Hebben er schuddingen plaatsgevonden na 2019? Okay, so someone, so your name again, Vel? Vel said the French ministries split sometime after 2019, which is correct. Na 2019 heeft de Franse ministry is er een schudding plaatsgevonden. Heeft er een So schudding I can't remember the year of that, but I'm not going to put that one down where a ministry split. Ik weet niet meer precies het jaartal van deze splitsing. I will, if someone remembers the year actually, I will put that in. Als iemand mij het jaartal geeft, dan schrijf ik dat toch op. I'm going to be told off when the French hear this video. Because they're all sleeping at the moment. So we've given them some. So we're just right in the middle. 2021. Thank you, 𝗂𝗡𝗄, 2021. So the French ministry splits, and that, you're correct about, that is a big issue. 2021, de Franse ministerie If you go back splitst. into that story, it's a story of power, money and theology. Als je dan kijkt naar die schudding, dan zien we inderdaad dat het gaat om macht, om geld, maar ook om theologie. Any else? Anyone remember anything else? Nog een andere schudding? Bob? Wasn't there kind of a cultural split over the issue of dowry and all of that as it was shaking out? You know, everybody trying to understand that that's not part of equality. So, I'm going to say in a sort of a general aspect, perhaps from 20 to 22, 𝗂𝗽𝗴𝗃𝗏 in her presentations is dealing with this subject. Van 2020 tot ongeveer 2022 zien we dat ouderling Tess spreekt over het dowry Particularly focused systeem. In Africa about the dowry system. Een systeem dat gaat om het systeem van de bruidsschat, dat zich voornamelijk in Afrika afspeelt. But I don't think there's actually a shaking that happens. No one, individuals might leave, but there's no group of people that leave over that subject really.
Individuen verlaten de beweging over dat thema. Het is niet zozeer dat complete groepen of complete ministries de beweging verlaten. So, Gloria said, what about women wearing pants or trousers? Er wordt gezegd dat vrouwen, de boodschap dat vrouwen broeken mochten of moesten gaan dragen. I don't think there was a split over that subject. Het was zeker een thema dat mensen, waar mensen het moeilijk mee hadden in het begin. 2019, maar ik geloof niet dat mensen, ik geloof niet dat mensen daar om die reden de beweging verlaten hebben. Dat speelde zich af in 2019. Men and women accepted that, except a few individuals perhaps. Misschien een aantal individuen niet, maar het grootste aantal van de mensen heeft dit aanvaard en geaccepteerd. Aaron? Sure. So in 2008, I'm going to say. In 2008. We might say into 2008, 2009. One of the largest fellowships in the movement at that time. Een van de grootste fellowships, een van de grootste gemeenschappen, gemeentes in de beweging, in de gemeentes, in die tijd bevond zich in het Verenigd Koninkrijk en zij splitsen. And there again was doctrinal and interpersonal issues there. Ook daar speelde doctrine, het thema van doctrines, leerstellige problemen waren ook interpersoonlijke problemen. En ook rond dezelfde tijd. We lost a large contingent of people from South America. En ook daar in dezelfde tijd verloren we een grote groep mensen uit Zuid-Amerika. And they were based, I believe, in Colombia and Venezuela. En deze mensen bevonden zich voornamelijk in Colombia en in Venezuela. Suppose you consider it a shaping movement. But what about the 25 training and the conference church? That did affect the people in the movement. So Aaron's mentioned the 2520 and how the conference had rejected that message and that affected this movement. Aaron heeft het over de 2520 en het thema wat de beweging leerde, dat een schudding heeft plaats. Een schudding heeft teweeggebracht in diezelfde tijd. Een scheuring met de conferentie, de generale conferentie. En een schudding die dat teweeggebracht voor mensen in de beweging. And I've got the 2520. And people began to be disfellowshipped around the 2012 period. Mensen begonnen uit de conferencekerk gezet te worden vanwege dit thema van de 2520. Okay, so I want to ask a question now. Ik wil een vraag stellen. Are we in a shaking at the moment? Bevinden we ons op dit moment in een schudding? Is this movement being shaken? Wordt deze beweging op dit moment geschud? Donna, what do you think? So Donna says she doesn't think that we're in a shaking at the moment. Donna zegt dat zij denkt dat we op dit moment niet in een schudding zijn. Larry. So Larry says that if we did have one, it would be over the Sabbath and over equality. Larry zegt dat als we een schudding hebben, dan zou die over de Sabbat en over gelijkheid moeten gaan. Maar betekent dat dat je hem niet ziet? No. Fair enough? Okay. So I'm just going to put a question mark here. Ik stel hier een vraagteken. Not just because of the date. Niet zozeer vanwege het jaartal. But Larry said the Sabbath
And equality? Larry zei de Sabbat. So he said, if there is one, it's gelijkheid. Possibly over the Sabbath and equality. Hij zei, als er een schudding is, dan gaat het waarschijnlijk over deze twee thema's. But he can't see one either. Maar hij ziet er geen. Alison. First of all, answer yes or no. Oh, you don't know? Alison, is er een schudding gaande, ja of nee? Of weet je het niet? So individuals are having struggles. Oké, individuen hebben moeite, hebben problemen. And that's shaking them. En dat is wat de schudding veroorzaakt. I just want to remind us, when we talk about a shaking, it means a separation. So they're leaving the movement because of some issue. Ik wil ons eraan herinneren dat als we het over een schudding hebben, dan hebben we het over een scheiding. Dat mensen de beweging verlaten. Sorry? Okay, so Alison is going to say that I said. Alison zegt dat ik gezegd heb. Must be correct. Dus dan moet het wel kloppen. That people are struggling. How did you describe it? How did I describe it? Dat mensen moeite hebben en problemen hebben. Het moeilijk vinden. So she said, I mentioned this idea that people are here physically, but emotionally, spiritually, mentally, they're in a different place. Dus we hebben eerder gezegd dat mensen fysiek aanwezig zijn, maar mentaal, geestelijk niet meer. Zijn ze ergens anders. David, what does the Bible call that experience? Hoe noemen ze deze ervaring in de Bijbel? Hoe wordt deze ervaring in de Bijbel genoemd? Okay, so David said that that's the Laodicean experience. Dat is de ervaring van Laodicea. Here in body, but not in spirit. Je bent er, fysiek ben je er, maar geestelijk niet. And which church has the Laodicean experience? En Alyssa? Kerk Give me the number or the name. Welke kerk heeft de ervaring van Laodicea? 7. De 7e gemeente? 7 and 5. De 7e They're identical gemeente churches. en de 5e gemeente. Het zijn identieke gemeenten. So, number 5 and number 7, Sardis and Laodicea, are here in body, but not in mind. Gemeente nummer 7, gemeente nummer 5 zijn hier fysiek aanwezig, maar geestelijk niet. Alison and myself said that's a definition, apparently, of shaking. En Alison en ook ik hebben gezegd dat dat een definitie is van een schudding. So I want us all to think about whether you agree that that meets the definition or the criteria of a shaking. En ik wil eventjes zeker weten of we het daarmee eens zijn, of we het er allemaal mee eens zijn, dat dat de definitie van een schudding ook Gloria. kan zijn. So Gloria said there's a shaking over the subject of radical feminism in this movement. Gloria zegt dat er een shaking of een schudding gaande is over het onderwerp van radicaal feminisme op dit moment in de beweging. That whatever radical feminism means. En dat zou betekenen what it means, or what it is, or what it looks like. Wat radicaal feminisme dan ook is, of wat het betekent, of waar het op lijkt. Gloria and I would disagree. Dat Gloria en ik zullen het daar met elkaar niet over eens zijn. What are we being shaken over that about the subject of radical feminism? What's the difference? Hoe worden we geschud? Waarom is de schudding met betrekking tot dat thema op dit moment gaande? Why do you like it and why don't I like it? What's the shaking? Waar gaat de schudding over? Waarom hou jij van radicaal feminisme en ik niet? Bijvoorbeeld. Any thoughts, Gloria? No.
Okay, so Gloria's put radical feminism, but she hasn't explained why, which is fine. Radicaal feminisme heeft Gloria genoemd. Ze heeft niet uitgelegd waarom. En dat is prima. Kathy. I kind of want to go back to Larry's question of equality or because I think we're being shaken over that. These are what you've been talking to us about. So Kathy has said she wants to go back to what Larry and Gloria said. Kathy heeft gezegd dat zij Kathy says we are being shaken over the subject of the Sabbath, equality and radical feminism. Ze wil teruggaan naar wat anderen voor haar gezegd hebben. And if I understood her correctly, she says the evidence for that. En ze zegt dat het bewijs voor het feit dat het over de Sabbat, equality, over gelijkheid, radicaal feminisme gaat. The others didn't say. En ze zegt het bewijs daarvoor is, en dat hebben de anderen niet gezegd, I'm talking about it. is het feit dat ik, Parminder, erover spreek. If I am addressing these issues, then it must be an issue, whether I realize it and I've got an agenda or God is doing something. However it's working, because it's being spoken of, it must be a subject of a shaking. En Kathy zegt dus, het feit dat ik erover spreek, moet dan wel betekenen dat dit belangrijke onderwerpen zijn en de onderwerpen van de schudding. Of het nou bewust is, of ik het nu weet, of dat het onbewust is, namelijk dat God misschien iets aan het doen is. In the beginning you said that the movement's in crisis. So, at the beginning of this meeting, I don't know if I said or if I asked if we're in a crisis, and many people said yes. Carry on. Aan het begin van deze presentatie heb ik gevraagd en heb ik gezegd of we op dit moment in een crisis of onszelf in een crisis bevinden. So what we're discussing now, en wat we nu bespreken, Jackie has said, is fleshing out or describing what that crisis is. We proberen nu te beschrijven waar deze crisis dan precies om draait. 3 subjects or issues have been brought forth. En op dit moment zijn er 3 onderwerpen naar voren gebracht. I was going to say, because specifically, questions were like, okay, how can we now take, exams on Sabbath? And, we've had the discussions about attire. I mean, women, we don't, we wear pants, we can wear whatever. So we've had discussions on and messages on these things. I want to be more specific. It's not just this general Sabbath, but there's been specific discussions and teaching and radical feminism. What is it? How do we, there's differences in people's understanding. So the key point that Kathy has just brought forth. Het belangrijkste wat Kathy gezegd heeft, is that there are strong, I used the word strong, she didn't, there are strong disagreements. Zij zegt dat er sterke about how we view or how we approach these issues or what they mean. Dat er veel verschillende meningen zijn over wat deze thema's precies betekenen. And what I said earlier on, I want to just cycle back to. En wat ik eerder gezegd heb, en daar wil ik nu weer naar terugkeren. It's not just theology or doctrine. Het gaat niet alleen om theologie, over doctrine. It's a personal aspect. Er is ook namelijk een persoonlijk aspect. And that overlays upon this subject here about the new gurus. En dat raakt aan dit thema hier van die podcast over de nieuwe goeroes. En het maken van de iPhone.
The tension between individualism and corporate activities. De spanning die er heerst tussen het individualisme en het als groep, de groepsactiviteit. Without the lockdown that was created by COVID-19, we wouldn't be having this discussion. En zonder de lockdowns die plaatsvonden door corona, zouden we deze discussie niet gehad hebben. Because I'm going to call it the agenda, which is not fair. Want de agenda, zo gezegd, of all these gurus van al deze goeroes, that have allured society or humanity to have an individual experience over a corporate one, die de samenleving verleiden om een individualistische ervaring te hebben. That could never have happened on the scale that it did without COVID and the lockdowns that were associated with it. Dat had nooit zo groot kunnen worden zonder de lockdowns die hebben plaatsgevonden onder de coronapandemie. And this movement has become a victim of that. En wij als een beweging zijn daar ook het slachtoffer van geworden. But there are individuals in our movement. Maar er zijn individuen in onze beweging Who have taken advantage of that. Die daar misbruik van gemaakt hebben. Advantage of the phenomena or the situation that confronts humanity. Misbruik gemaakt hebben van het probleem waar de mensheid op dit moment te maken mee heeft. En dat betekent dat je in de beweging kunt zijn. You can claim to be in the movement. Je kunt claimen, beweren in de beweging te zijn. And at the same time, just have an individual experience. En tegelijkertijd toch een individualistische ervaring te hebben. Because you can roll up to church now. Want je kunt nu naar de kerk gaan. You can attend church. Je kunt deelnemen aan de dienst. In your pajamas. In je pyjama. Because we have that ability to do it now. We hebben nu de mogelijkheid om dat te doen. So we can claim or pretend to have a corporate experience when it's actually an individual one, because we're all doing our own thing. We kunnen beweren dat we als een groep te werk gaan, maar in feite doen we allemaal onze eigen ding. I used to go to a church. Ik ging vroeger naar een kerk. Where they forbade you from bringing water into the sanctuary. Waar het verboden was om water de kerkzaal in te brengen. And now we have people having breakfast in the sanctuary. En nu hebben we mensen die een ontbijt in de kerkzaal eten. So things have changed a lot. Dingen zijn veranderd, zijn anders geworden. So the point that I wanted us to understand on that. Het punt dat ik wilde maken hierover. People who have differences with their neighbors. Mensen die meningsverschillen hebben met hun naasten. And claim to be in the movement in body. Kunnen nog steeds beweren dat ze in de beweging zijn, fysiek. But I question whether they're actually in the movement in the spirit. Maar ik vraag me af of ze geestelijk ook in de beweging zijn. Going back to the story of Noah. We gaan terug naar het verhaal van Noach. That time slot in that story is only, I'm going to say a couple of years, several months. Die tijdsperiode in deze geschiedenis is slechts een paar maanden. I'm going to say sons in general. We might just pick on one of them. Ik heb het over zonen in zijn algemeen, ook al zouden we op één kunnen focussen. We might just pick on the men and not the women. We kunnen het over de mannen hebben en niet over de vrouwen. But do you think they all became sinners when they entered into the new world? Denk je dat deze mannen zondaren werden zodra ze de nieuwe wereld inkwamen? You don't think their father knew what the children were really like? Denk je niet dat de vader wist hoe en wat zijn kinderen precies in elkaar zaten? People are hundreds of years old. I can't remember how old they were, but they're not teenagers. The parents or Noah knew what his sons were like. Deze mensen waren een paar honderd jaar oud. Ik weet niet meer precies hoe oud
precies, maar het was niet een 18 jaar of zo. Ze waren, so they enter into that experience in body, de vader wist but not in spirit. het karakter van zijn zonen. En dus zij gingen dus de ark, fysiek gingen ze de ark binnen, maar geestelijk niet. The reason why we've discussed that point En de reden waarom we dit bespreken is because all of these shakings, is omdat al deze and schuddingen, maybe this one's an anomaly, en misschien is dit een uitzondering, but all these shakings were both in ideology and physically. People split, people left. We no longer see them. Tijdens al deze schuddingen zien we dat mensen zowel ideologisch als fysiek scheiden. Ze verlieten de beweging. And by that definition, En bij deze definitie we can't be in a shaking now. kunnen we, als we deze definitie hanteren, kunnen we nu niet in een schudding No one's leaving. zijn. Want niemand vertrekt op dit moment. Now, we started this story months ago. We begonnen dit verhaal maanden geleden. With this podcast. Met deze podcast. And slowly but surely, I'm going to say we've either come to the stage or we're getting to the place. En langzaam komen we tot het punt where if not all the pieces, at least some of the pieces are coming together now. En misschien nog niet alle puzzelstukjes, maar een aantal van de stukjes komen nu samen. Because once we take this idea about individual and corporate experiences, Als we deze podcast en de lessen die we daaruit geleerd hebben over het individualisme, overlay it over these shakings, en we leggen dat over deze schuddingen van de beweging in de afgelopen tijd, compare, dan kunnen we vergelijken, contrasteren and combine. en we kunnen het ook combineren. Remember, we do combine lines together. Vergeet niet dat we ook lijnen samen combineren. Thoughts. 1 + 2 = 3. We doen 1 + 2 is 3. What I want us to see, Wat ik wil dat we inzien, is that according to the Laodicean experience, which is an old doctrine, volgens de ervaring van Laodicea, en dat is een oude doctrine, you can be in a place in body, but not in spirit. Deze definitie is dat we fysiek ergens aanwezig kunnen zijn, maar geestelijk niet. That meets the criteria of a shaking. En ik stel voor dat dat een goede definitie is voor een schudding. A shaking is a separation. Want een schudding is een scheiding. And we know that there's a tension between the literal and the spiritual. We weten dat er een spanning heerst tussen het letterlijke en het geestelijke. And all those literal stories in the past have to be understood and looked upon in their fulfillment spiritually. En we moeten bekijken naar deze geschiedenissen en versen in het verleden, maar we zoeken naar een toepassing, een vervulling So when in onze Larry tijd. and Gloria and Kathy said, we're in a shaking and it's at least to do with these 3 issues. De mensen hier in de zaal hebben deze 3 thema's benoemd en de schudding zou daar dan op zijn tenminste over moeten gaan. Over and over again. Want we hebben het hier nu al zo lang over. And therefore, Kathy said, by definition, you may or may not agree with her that that's a definition. En daarom zou per definitie dit dus. As a minimum, she's saying, he's not wasting his breath for no reason. En mensen zeggen in de zaal dat het feit dat we het hier nu over hebben, betekent dat dit waarschijnlijk de onderwerpen zijn van de schudding.
Wat ik wil dat we zien is dat we op dit moment in een schudding zijn. Je zou het ook een crisis kunnen noemen. But it looks and feels different to all of these ones. Maar het ziet er anders uit dan al die andere schuddingen. You can't target either an individual or a fellowship or a ministry. Je kunt niet direct een individu of een groep of een ministry aanwijzen. We had a fight with them and they left. We hadden een oneenigheid met hen en we vertrokken. But everything else, all the other dynamics, remain the same. Maar alle andere elementen blijven wel gelijk. And remember, I'm saying that money is power. En we moeten niet vergeten dat geld macht is. And as soon as you start talking about power, you know that these issues are related to the subject of power. En zodra we het over geld hebben en macht, dan weet je dat ook deze thema's So as we close, over I macht want us to go gaan. away this evening. Voordat we afsluiten wil ik zeker maken dat we het begrijpen. Thinking about the similarities and the difference between the shaking that we are in at this moment Dat we de verschillen en de overeenkomsten zien tussen de schudding waar we ons nu in bevinden and all these other ones. en al die andere schuddingen. So no one's used the word enemy, Niemand van ons heeft het woord vijand gebruikt. which is good, En dat is hartstikke goed. but I'm going to use that. Maar ik zal dat woord nu gebruiken. Because when you go through all of this, you see that this is a story of two protagonists or two enemies. Als je al deze schuddingen bekijkt, dan zie je dat die schudding plaatsvindt tussen twee, je zou het vijanden And the kunnen noemen. difference between all of these En het verschil is that now the enemy is within the gate. nu zien we dat de vijand zich binnen de poorten Alison begeeft. said earlier, En ik heb eerder gezegd, you might be here in body, but your mind is somewhere else. je kunt hier misschien fysiek aanwezig zijn, maar je geest is ergens anders. Which means you've been shaken out. Dat betekent dat je al eruit But geschud you're still bent. here. Maar je bent er alleen nog, fysiek. The fight or the exchange or the battle has already occurred. De strijd heeft al lang plaatsgevonden. Je bent alleen fysiek nog niet vertrokken. Whatever reason you remained. Maar er is dus een reden waarom je blijft. And that's the difference between all of these. En dat is het They verschil. actually left. Dat is het verschil tussen al die andere schuddingen. Want zij vertrokken. And that's why this one is harder to identify, and perhaps we think, I can't see any shaking, I can't see a real crisis. En dat is het verschil dus. En daarom is het moeilijk te zien dat we wellicht in een crisis, dat we ons in een crisis bevinden. Dus als dit correct is, It behooves each of us to examine ourselves and see if we're in the faith, of course. dan vereist dat van ons dat we onszelf onderzoeken of we werkelijk in het geloof zijn. We're here only in body, but not in spirit. Dat we hier werkelijk alleen maar, fysiek aanwezig zijn en niet in de geest. Laten we met elkaar bidden. Holy God, Heilige God, we thank you that we have the gift of life, we danken u dat u ons het leven gegeven heeft. the opportunity to choose Dat we de mogelijkheid hebben om te kiezen between what is right and what is wrong. tussen wat correct is en wat verkeerd And is. that like you, En niet zoals u, we have the power of choice. dat we ook zoals u The choice to do what Cain did, de keuze hebben. De keuze die we hebben, go zo into a ook, path, into a land of his own choosing, net als de keuze die Kaïn had. Een keuze naar zijn eigen wil. or to remain in the kingdom of heaven, in your kingdom. Of dat we kiezen voor het koninkrijk van de hemel, uw koninkrijk. As each of us departs today, Als in ieder van ons
vertrekt vandaag, of als we uit elkaar gaan. May we take the opportunity to examine ourselves. Laten we toch de mogelijkheid nemen om onszelf te onderzoeken. And to be certain if we are in the faith. Om er zeker van te zijn dat we in het geloof zijn. Which can no longer be marked. Wat niet langer by our physical bewezen presence, kan worden door onze fysieke aanwezigheid. But by our mental, emotional and spiritual presence. Maar alleen bij onze mentale, geestelijke aanwezigheid. Help me. Help mij toch. Help each of us. Help en ieder van ons. To be in the faith. In het geloof te zijn. Amen. Amen.